Hallo jongetjes. Gaslekkie. Hallo. Hallo jongetjes. Hallo. Oh ja. Morgen. Wat ben ik? Wat ben je laat joh? Oh, wat doet? Ik zie het, dit is shampoo op joh. Wat er eentje bij? Ja. Oh. Ik sta niet op de wees. Doet hij het al of niet? Koelgas. Koelgas. Koelgas? Ja. Oh, ik dacht een gaslek. Oh, koelgaslek. Oh. Ja, Mijlenweg. Wij zijn uitgerukt. En wij gaan ter plaatse kijken wat we kunnen doen. Ja, bedankt voor de informatie. Zekerheid 4 man omhangen, Mijlenweg nummer. Dat hebben ze vorige week ingekeuld. De kuil die staat helemaal bol. Er tegenover staat een schuur vol met kalveren. En dan plaatsen kijken wat we kunnen doen. Ja, moet je even Mooi. Peter, heb je het gehoord? Ja, omhangen. 4 man omhangen. Ik was geen bekende, denk ik, om hand. Ja. En denk ik, wacht even. En denk ik, nee. Oh, dat is hier volleybal. Dankjewel hè. Oh, die laat vanaf denk ik. Van volleyballen. Lekker. Op 100 meter afstand zit het spoor. Ja, prima, dankjewel. In ieder geval voor alle aanrijdende diensten, ook politie, even bovenin te aanrijden, ook met die dampen. Dan geef je hiervoor mee dat ze niet door de damp heen gaan. Ik ga ook 3 weten plaatsen en ik wil graag een OD net. Mijlenweg, wat is dat? Halverwege de opsteken. Halverwege de opsteken. Rechts. Ja, prima, dankjewel. Peter, geef mij even een portootje. Ja. Dankjewel. Als de politie er nog niet is, dan zetten jullie de weg af. Zorg dat je niet in de damp loopt.
uitlaatblok. Zie je die zwarte glijbaan? Nee, dat is ook 24, 41, die de overdeed over. Overdeed hier de 24, 41 over. Hey, goedenavond. Wat mij betreft gewoon even rustig aan kijken waar de damp zit. Kijk even vooral dat je niet met de jongens in de damp komt. En wat mij betreft PBM even adembescherming sowieso. En vandaar even kijken wat we nog verder moeten doen. Ja, wij gaan in ieder geval, we blijven uit de damp. We gaan ruim afzetten. En wacht even op jouw komst en overleggen we verder horen wat. Ja, prima. Tot zo. Oh ja, vliergasmeter niet aanzetten trouwens. Hij heeft geen zin, die gaat dood. Nee, die heb ik ook niet aan. Hij stond alleen maar te derde beneden de trap, te rillen, wou niet werken. Jullie gaan op de plaats zijn, doe je de mast even omhoog, gaan hier even een lintje aan, dat we goed kunnen zien hoe de wind staat te blazen. Ribbel. Ja. Ja. Maar voer dan maar even. Laat de auto maar hier staan, Jelis. Ja. Uitstappen. Kijk eens wat er onderuit komt. Ja, moet je koekjes te blurren. Kijk eens wat er onderuit komt. Dat is weggeblazen. Ja, moet je koekjes te blurren. Je ziet het er al onderuit komen, Chris. Zie je dat? Ja, je ziet er onderuit komen. Zie je dat? Ja. Door? Hij is weg daar. Ja. Hallo. Kom eens deze kant op. Deze kant op. Wie is er? 1 en 2. 1 en 2. Nu pak even een lintje vanaf dit poortje bij de overkant aan de vloer afzetten. Ja. Dat hier niemand mee door kan. Die honden moeten ook even deze kant op. Ja. Want... En misschien de honden ook even, of even achter het hekken zetten of zo. Want... Je moet even goed weten hoe de wind staat, er Ja. staat bijna geen wind. Ja, er staat zo wat geen wind, maar bijna jullie doet windstil. even een lintje aan de mast. Jongens, aan deze kant. Die boer overlegt, of Ja. die een paar PVC-pijpen heeft, Ja, die moeten we straks erin maken. En die moeten Ja. een meter of 20, 30 maar ik wil eerst even kijken of de wind het land in staat, dat het niet de schuur in raadt, want anders moeten we die schuur ruim ventileren. De andere kijker is. Waait die kant op, precies eroverheen. Dat gaat de goede kant op volgens Als jullie even met z'n tweeën even ruim er even omheen lopen, kijken hoe de wind staat. Jelis doet ook even een Dat lintje. moet je aan de hand van dat lintje gezien zo. Ja. Want als hij die deur los doet, trekt die damp heel voorzichtig daar de stal in. Ja, maar dat moet hij niet doen. Ik ga, Nee. ik ga zo direct Dat even... gebeurt nu. Dat gebeurt nu al. Ja. Als je hier staat, je ziet die dampen daar erin gaan. Ja. Maar als jullie nou even naar de achterkant lopen, kijken wat hij daar doet, dan kom je gelijk weer hier terug. Kunnen we niet door die schuur? Ja. We willen even naar de achterkant van de schuur. Wat we wel even kunnen doen, is in ieder geval de ventilator pakken en die hier opstellen en dat het in ieder geval die kant op laat. Oh ja, ik zie het ja. Dat is vies spul, hè? Hier Ja, dat is vies spul, ja. Ik heb nog een zware geld. Die zie je over de grond ook Die komt deze kant op. deze kant op. Dus Ja, alle ventilator. we gaan hier de ventilator neerzetten, dat we in ieder geval de zooi die kant op blazen. Daar, Weg wel weer terug, hè? Ja, we kunnen zo meer lopen en dan weer weg. yo. Kan ik de auto iets oprijden dat we met de bus uit kan? Ja, dan ga je de auto die kant op.
Met de neus die kant op. En ook daar blijven staan? Ja, laten staan. Met de kont hier ook bij de eerste rolbeurtje. Ja, Verlengsnoer en de ventilator. Kijk, zie je hoe mooi het er onderuit komt? Ja. Hoi, Hey Chris. we gaan even de ventilator. Ja? Die zetten we even hier neer, dat die dampen die nou over de grond deze kant op Dit is de kruipen. kalverstal? Ja, alleen hij stond net de boester zelf met de blaadblazen de damp weg te blazen. Ja? Dat hebben we maar even gezegd dat ik dat niet kon doen. Nee. Alleen je ziet precies die damp, zie je deze kant op komen en daaronder de schuur doortrekken. Dat is zeggen, die damp moet er niet vandaag. Ja, dus we zetten de ventilator neer, dat het Ja. in ieder geval die kant op blaast, want het is nagenoeg windstil. Ja. En hier hebben we de bult waar het om gaat. We gaan even in de schuur even kijken wat het vee doet. Ik weet niet hoe lang die al aan het uitdampen is. Ja. En dan gaan we aan die boer vragen of dat hij pijpen heeft, PVC-pijpen. Ja, met name veel pijpen en dan zorgen en het weiland in. Ja. Kijken even wat de meteo de komende dag doet. Dit is echt van het leven. Waarom? Hè? Dit is echt van het leven. Dit is niet nep. Die staan hier gewoon te oefenen. Nou, daar lach je om, maar we staan hier op echte soldaten. Maak je ook allemaal mee, Lunteren? Even kijken, als je in aanraking moet komen met stof, Ja? met damp, dan Ja, pak dan je moet ook chemiepak pakken, chemiepak erbij. pakken. Ja. Dus ik denk dat ik gewoon chemiepak Laat ze maar vast deze kant op komen, want wij hebben niks op de auto zitten aan een chemiepak. Nee. Ja, ventilator. Je zou bijna denken dat hier de Gaza-strook is. Wel Nee. in de omgeving kun je met ademlucht en chemiehandschoenen Ja. werken. Ja. En in het spel doen we Besmette gebieden gewoon een chemiepak aan. van 110 aan deze kant is Oké, niks ga te ik zien. dit even organiseren. Red jij zo? Ja, dat is mooi, dankjewel. Lopen we hier veilig? Kijk eens waar je overheen loopt. Ja. Hey, PVC-pijpen. Want het plan is wat we gaan doen, dat die gasdampen die wat eronder zit, dat mogen we eruit halen. Er komt nog een andere auto komt erbij. Ja? Wat wij willen doen is PVC-pijpen erin steken, met voldoende lengte, het land in. Dat die in ieder geval leeg kan lopen. Maar heb jij die pijpen? Ja, Kun je eraan komen? Ja, ik heb er bovenop wel wat oude regenpijpenstukken liggen. Ja, een stuk PVC, heb je dat ook? Ja, PVC hè? Ja, dan halen ze maar misschien dat er een Meter paar of, jongens mee kunnen meelopen. 40, 50. Hoeveel meter Ik rijden? kan geregeld bij een installateur en dan... Ja. Ja? De jongens hebben daarachter liggen een paar militairen. Voor een oefening. Zullen we die even Oh, die wegsturen? moeten weg, ja. Stuur ze maar voort. Machtig joh. Er liggen zelfs militairen in het land. Militairen in het land. Ik liep bijna net over een raketwerper heen. Er komen hier al giftige gassen uit die mais. Het zou beter zijn als jullie Vertrekken. jullie gasmaskers bij jullie. Dat zou natuurlijk een mooie oefening zijn, hè? Zet ze maar op. Nee, maar dat kan dus hier al niet goed zijn. Dus ik weet niet of jullie kunnen verkassen. Ja, Dus je moet straks aan die kant het weiland in. ja. Daar moeten we 2 gaten maken. Ja. Of 3, dat we 3 stukken van 25 meter Maar pakken. ik weet niet hoe hoog de bult is, of dat er echt een hele damp onder zit. Maar dan moet ik even een boer vragen hoe hoog die is. Ik denk net zo hoog steeds. Ik denk dat het meevalt. Ik denk dat die aardig vroeg is. Dat... Ja, hij had hem gisteren ingekuild. Je ziet een tweede witte streep zitten. Ja? Ik denk dat hij daar aan de hoog staat. En hoogwaarschijnlijk, wat er hoogwaarschijnlijk gaat gebeuren, komen daar straks die kuilgas, die giftige gas aan het nitreuze gas is die aan het produceren. En dat moet geventileerd worden. Dus hoogwaarschijnlijk gaan er PVC-pijpen uitkomen straks. Die gaan hier alsnog het weiland in. Dus als jullie kunnen verkassen, denk ik dat dat de beste optie is. Chris voor Tom. Chris, geef bericht. Door die militairen gesproken en weggestuurd. Ja, we hebben de militairen gesproken en verzocht om weg te gaan. Hun moeten daar echter contact voor opnemen met de luitenant. En dat zijn ze nu aan het doen. En als ze dan toestemming krijgen, dan gaan ze weg. Ja, dat kan best wezen, maar ze moeten daar gewoon weg. En als de luitenant zegt van niet, wij bepalen op dit moment wat er gebeurt.
Oké, ik ga doorgeven dat ze definitief weg moeten. Jullie moeten weg. Ja, jullie moeten weg. Ja? Dus ook al vinden jullie luitenant van niet. Of jullie moeten met die raketwerper even die brandweerauto opblazen, dan... Chris, kom eens uit voor Tom. Ja, geef bericht Tom. Ja, Chris, ze geven te kennen, ze gaan verkassen hier over. Dat is mooi, dankjewel. Wij komen nu jullie kant weer op. De jongens zijn er rondom geweest, verkennen? Ja, hij zit ingepakt in een betonnen wand. Ja? Op de kopse kant en deze kant lekte die. Zag je hem ook echt, toen wij aankwamen rijden, zag je hem ook deze kant op kruipen. Vandaar die ventilator er neergezet. Ja. Wat hij voor de rest doet, weet ik niet, maar ik wil even aan die boer vragen hoe hoog die kuil is. Want dan heb ik ook een idee hoe ver die gevuld is met die dampen. Hier de weg afgestoten, dus dat betekent dat dit vierkantje kun je niet meer maken zo meteen. Ja, maar ik zag, daar fietsen net nog mensen. Dus dat heeft de politie nog niet gedaan. Maar voordat we die pijpen erin steken, ja, wel zeker weten dat de weg ook echt is afgesloten. Precies, en als je hier vandaan... Als ik kijk even de 24 uur verwachting, kijk gaat de wind nauwelijks draaien. Ja. Dus als je hem die kant op wegzet, dan gaat dat goed. Ja. En wat belangrijk is, is dat je rondom in de kuil, Ja. dat er voldoende stabilisatiezand op ligt, dat die druk weg kan via de pijp. Er ligt niks in zand op. Oké, maar Het is komt allemaal, het daar onderuit? Nee, op de kuil zelf zie je niks, maar daar rijdt de boer. Dus ik wil even vragen aan hem Ja. hoe ver die... Hoi. Hij heeft hem gisteren ingekuld, ze hebben die spanbanden eroverheen getrokken en wat we hier tussen zien is dus gewoon echt damp. Ja. Vanmorgen hebben we die eroverheen getrokken. Oké, maar dan staat hij echt op spanning nu. Is die een end omhoog gekomen? Of, Deze lijn die hier zit, dit is de spanband. Ja? Het staat En dat strak. is dus strak op de kuil. Dus Die zit strak alles op de wat kuil. daar omhoog komt, wat wij net Dat zeiden, is, vanaf die streep helemaal. Oké, duidelijk. Uiteindelijk met de PVC-pijp, als je hem erin steekt en terughalen, hè, moet je zorgen dat hij niet in de mais zit, maar iets voor de mais. Ja, voor ons, als we dit gebied ingaan, dan dragen we ademlucht. Ja? Ja? Mijn voorstel is dat wij gewoon zelf even Stanley mesje meenemen met buizen. En dan leggen we voldoende buizen leggen we in ieder geval klaar voor 3 plekken. Hier op de kopse kant in het midden en aan het eind. Koppelen we aan elkaar. Als dat klaar is, dan doe je allemaal aangekoppeld met ademlucht. Chemiehandschoenen aan. Ja. En dan een gaatje erin snijden. En Ja, dan loop je er zelf. Dan kun je het zelf even... dat doen we voldoende lengte hoor. Heel loodgieten met de brandweer. Gefeliciteerd, Jochie! Dankjewel. Dankjewel. Die jongen mag worden, hè? Ja. 42, hè? 48. 48, potverdorie. Ja, dankjewel. Ouwe. Heb je dat op mijn verjaardag nog mee mogen maken? Ja, dat wij heel chemiepak niet ingaan. Hè? Dat wij helemaal chemie... Nee, wij hebben geen chemiepakken meer. Dat is bij ons weggehaald. Maar dat mogen we niet Ja, meer. ja, omdat je die pakken niet meer past. Ik wil ze rode flap op hebben, zonder een rode neus, hè? Ja. Dat maakt niet uit. Wat we doen is maak nog even een buis 660 klaar. Ja. Om binnen zo te meten in de kalverskuur of we daar niks meten. Ja. Ik wil gelijk zien of zeg maar, de ventilator zijn werk doet. Ja. En voor de rest, alles hieromheen is volgens mij geregeld. Dus het is nu eigenlijk een kwestie van als we de PVC-buis hebben, dan kunnen we beginnen. Ja. En als het goed is, pakken we zo de jongens met chemiepak, die gaan dan de buis leggen. Ja. En kunnen 2 jongens voor jou met de ademlucht en chemiehandschoenen kunnen ondersteunen. Wij hebben gezegd van, wij leggen alles klaar. Ja, dat. En als de jongens er zijn, dan kunnen ze het chemiepak aan. Daarom. En dan kunnen hun de buizen erin, erin steken. Als het hetzelfde hoofdtek komt hij er waarschijnlijk onderuit. Ja, want dat zei die boer, hij zei liever niet dat je erin snijdt. En dan kan ik dat allemaal vervangen. Hij zei, je kunt die onderin liggen wat zakken zand. Ja. Die kun je eraf snijden, eraf halen. En dan kan ik folie omhoog tillen. Het zijn 2-3 lagen. Ja. En dan kunnen we daar de pijpen onder doen. Dus, maar dan wachten we even als de jongens klaar zijn, de instap gereed maken. Ja, want waar komen hun vandaan nog? op? Waar komen hun vandaan? Ik denk Voorthuizen. Voorthuizen. Of Ede. Ja. Voorthuizen is onderweg met chemiepakken. Chemiepak, hè? Chemiepakken. Ja, want we gaan het zeil gaan we omhoog tillen. Ja. Dus dan kom je in het dam. En dan is het gewoon voorschrift dat je chemiepakken aandoet. Ja? En de AGS die is onderweg volgens mij, of nee, zij is er nou. En die heeft juist de meetbuisjes. Ja. En dan gaan de aanvalsploeg die gaan aangekoppeld in de stal metingen verrichten. Nou, dan is dat gewoon voor de zekerheid even checken of dat daar niks bijzonders is.
En zodra Voorthuizen er is, dan gaan we met 1, 2, 3 en 4 Die pijpen. aangekoppeld. Pijpen in het land klaarleggen, op de kopse kant en in het midden. En Ja. dan zodra dat klaar ligt, gaat Voorthuizen in de chemie pakken. De doek omhoog tillen, want dan zal er ongetwijfeld die damp De damp onderuit eruit komen, ja. En dan mogen wij niet zonder chemiepak in staan. Nee, oké, Dus dat is duidelijk. gewoon een stuk veiligheid. Ja. Misschien wat jullie wel even kunnen doen, want het wordt natuurlijk donker. Ja, we hebben de lamp ook Even de lamp even klaarzetten. Hier Vast op de neerzetten. kopse kant, en dat we die kant goed kunnen verlichten. Ja. En ons voorstel is dat we dan op de kopse kant, in het midden en aan het eind op de kopse kant gaan de jongens van ons aangekoppeld, gaan de spullen allemaal klaarleggen. Ja. En dus jullie een chemiepak, want Maar het mag ook met vuilwerk pakken, las ik, hè? Of wat vindt je over deze van? hij wil chemie pakken, want Oké. we moeten dat zeil. Ja. Ik had voorgesteld om er een gat in te snijden, maar die boer die zegt dat Oké. kost maar een nieuwe Dus zeil. we gaan het dan We optillen? gaan optillen, Ja. dus dan kom je ongetwijfeld in die dam, want hij staat En zijn die aangeboord. zijkanten zijn die dichtgegooid met zand of wat zijn Nee, die? dus je den betonnen, Even die chemie pakken, even uit de auto pakken en even klaarleggen vast. je hebt die betonnen wand. Hoi, goedemiddag. Hallo. Hoi. Je hebt het is gewoon een U-bak. Ja. Deze kant is Gewoon open. een tonnenbak. Ja. En En, het cel is over die dat is ligt eroverheen? half En ligt dat eroverheen. met zand of ligt dat met Zakkenzand. Zakkenzand. En die kunnen we zo met hand afhalen. halen? Ja. Oké. En, Dat gaan jullie allemaal doen? Dat gaan wij doen. Ja. Maar zodra dat zeil omhoog getild moet worden, hebben wij het even heel kort over gehad. Dan Ja. gaan we het in chemiepak doen. Want daar komen waarschijnlijk best wel aardig wat damp. Het is gelukkig windstil. Jij zet de pijp onder de kuil en zorgt dat hij uiteindelijk gaat stromen Snap en dat ik. hij een deel opbouwt. Snap Dat is ik. eigenlijk Wel het een nadeel dat hij zo hoog is dan, hè? Want hoe hoog Ja. is die betonenwand? Ja, je ziet hem hier vandaan. Ja, Dat is dan die een loopt gewoon meter. helemaal door. Ja. Ja, dat is Dus gewoon ja, een dat is U-bak. gewoon nog hokken, dan we gewoon hoog erin steken eronder en dan Ja, in klaar. principe hij is zwaarder dan lucht, dus als je hem laag op de grond insteekt, maar je moet hem automatisch weer terughalen. Want als Ja. je hem erin steekt, dan zit hij vol mais, doet hij niks. Dus je moet hem eigenlijk erin steken, terughalen, mais eruit en Ja. dan kijken of hij hem door Maar Kijken of hij door is. het voordeel is wel, als je het zeil omhoog gooit, dan heb je ook wel iets zicht. Jongens die hebben de bouwlamp al klaargezet. Ja. Want voordat we aan de gang zijn is het al bijna donker, denk ik. Ja, dat snap ik Ja. ook. Dan kun je ook ja. even gelijk, laat ik hun aangekoppeld in ieder geval de lampen. Ja, chemiepakken doen, hè? Want ik lag in Leerflint, zag ik ook gewoon velwerk plakken, chemiehandschoenen, Ja, chemiehandschoenen. maar zolang je, als je echt in de damp gaat werken, hebben wij de afspraak gewoon chemiepak. Oké, nee, is prima. Daniel Stroop is Agius. Ja? Oh, die had ik nog En ik niet kan gezien. straks even voor jou aangeven qua ontsmetting wat handig is. Ja, dat gaan we hun wel opstellen en zo. Ventilatortje klaarstaan hebben jullie al. Ja. Nou, mooi. De afwachting van de PVC-buizen en op dat moment kunnen we zeg maar, daarmee de afvoer realiseren. Ik verwacht dat we hier nog wel een 1,5, 2 bezig zijn, maar we hebben verder voldoende politici op plaats. Gefeliciteerd jongen. Dankjewel, Gert. Ja, Ja, 48, 49. 48 jaar. Oh. Er zijn zatvarkens die het niet gehaald hebben, hè? Ja, maar ja, de leeftijd begint wel te tellen, toch? Gaan hier de buisjes? Nee, we gaan eerst met PRD. Oh. Ik moet nog even... Verse lucht, dus doen we even daar. Ja, dat is beter dan hier. We gaan eerst met de PRD doen. Aan de achterzijde van de stal. Dus echt de korte zijde, hè? Bij de luchtinlaat voor de kalveren. Als het goed is, pakt hij hem op. Pakt hij hem niet op, dan weten we dat hij dus ook niet de stal in is. Pakt hij wel op, gaan we ook nog in de stal meten en kunnen we eventueel ook nog met buisje 66 meten. Dus dat is even een plan. Ja? Wel met ademlucht. De boer zei wel, ik moet meelopen. Ik weet niet waarom, dus het moet Ja, nog omdat er eventjes- stroom op staat. Ja, maar op zich gaan we nog wel redden. Waar staat stroom op? Op die hekken. Oh, serieus? Nou ja, aan de zijkant kan hij wel een stukje meelopen. Maar de stroom dat moet hij dan maar zelf even doen. Ja, Dus laat je goed informeren door hem. Hè? Maar stop op een gegeven moment dat hij niet meer verder kan. Hè? Want als hij het hoekje omgaat en er is toevallig de damp, dan hebben we een probleem. Hè? Hij is klaar. Gaan wij ook aan. Hey, we hoeven er alleen bij te houden. Gewoon laag, hè? Want het is zwaarder dan lucht. Ja. Dus je gaat hem er niet inhouden, gewoon erbij. En dan in de nabijheid van de luchtinlaat van de stal. En als het kan, nee, dat ben niet, ik zou zeggen, neem maar anders, doe even een foto maken van hoe de situatie En ook is. een iPad kunnen ze meenemen. Ja, dus dan zou je Neem even de iPad mee. Ja? Waar is die iPad eigenlijk? Ja, die heb ik op de krant liggen.
En doen we de zekerheid even chemiehandschoentjes aan. Die liggen daarvoor bij het lintje klaar. En als jullie achter de stal zijn geweest, dan blijf je ook aan die kant van het lintje. Ik wil eerst weten of je wat gemeten hebt. Zullen we gaan, Alex? Ja, duidelijk. Laag meten. Ja? Als je hier tussendoor kan, Ja, daar gaan we. dan zit je ook aan deze kant van het lintje. Dan even de chemiehandschoenen meenemen, aantrekken. En even als je gaat meten, goed bij de grond, weet je wel, bij die inlaat. En hou hem er gewoon even 10, 20 seconden voor, hè. Even kijken, hoe maak ik foto's met het ding? Dat weet ik niet. Naar beneden schuiven. Zal ik hem op camera zetten? Ja, en dan die erin drukken. Ja? Even kijken naar de oorzaken. Kijk, door de droogte heb je heel veel stikstof en daardoor krijg je kooldioxide en nitreuze gassen. Dit zijn die oranje-bruine gassen en dit zit onder het zeil. Als je daar je kop in steekt, dan is dat Ja, dat is gelijk gebeurd. Ja. Moet je dat niet doen? Dat had ik nog niet verklaard. Van harte gefeliciteerd, Tom. Ja, dankjewel. Dankjewel, Chris. Ja, ja dankjewel, Jeroen. Ja, bedankt, hè. Chris, Alex is. Ja, als jullie aan de achterkant bij de stal meten, willen jullie dan nog even doorlopen naar die silo. En bij de silo ook eventjes goed meten. En goed kijken met de zaklamp dat je niet in die dampen lopen, als er dampen zijn. Ja, dat is begrepen. Kunnen we weer gaan ophangen? Ja? Wachten we even tot de jongens gemeten hebben. Ja? Ja, zodra we daar onder het lintje doorgaan of eroverheen, pijpen meenemen. Zo, dat weet ik wel zeker. Zo hé, echt wel. Voor het huis zit ook even 2 man over, die gaan ook aangekoppeld. Die helpen met sjouwen. Leggen we het op de kopse kant in het midden. Ja? Oh ja. Wacht even, Alex, ik maak hier even een foto. Kun jij er een beetje op schijnen? Jo. 111 voor de 110. Geen bericht over. Bij de ingang van de stal meten we 0,1. Achter bij de kul meten we 2,8. Oké. Dan mag je terugkomen. Daar stroom zetten, kunnen de jongens straks even uitwapperen. Ja, oh, dat is wel slim. Chris. Dit is de achterkant. Maar hier kunnen we goed. Oh, hij staat echt bol. Ja. Nou, jullie hebben de eerste keer ook achter gekeken, hè? Ja. Er staat hier 2 keer zo bol, 3 keer. Ja. Maar naar die mevrouw. En blijf je aan die kant van het lintje blijf je.
Die bult is 2-3 keer zo hoog geworden. Ja, maar gaan we naar de haar toe? Dat is bij de kuil. Ik heb foto's gemaakt. Hij is 3 keer zo hoog geworden. Oh, en hij is inmiddels 3 keer zo groot geworden. Ja, ze hebben een foto in live opgemaakt, dus dan kun je hem zien. 1, 2, 3 en 4. Aangekoppeld. Spullen allemaal in het land. Op 3 plekken klaar. Aangekoppeld. Ja. 3 plekken klaarleggen. Blijf je een meter of 2, 3 van de kuil af. Leg het in het land klaar, want het is toch schoon. En dan, zodra alles daar ligt, wil ik het even weten. En Tom, Ja? zorg even dat de lampen er komen. Dat Ja. met zicht op de kuil. Ja, je wil de lampen achter in het weiland hebben. Dat zie je ook bij je lopen. Aan de voorkant van de stal, want de damp heeft hier gehangen, hè? Ja. En daar ook even binnen meten. En, wat zeg je? Hij staat nog gewoon aan. Een 0,2. Ja, maar dat kan ook rest zijn, wat er nog in zit. Dan hoeven we geen zorgen te maken. Loop maar gewoon naar binnen. Ja? En hoe ver was de stal in helemaal? Loop maar gewoon naar binnen. Ja? Nou ja, het liefst ook naar achteren. Maar daar denk ik niet veel. Maar hij heeft hier gehangen. Dus moet je hier een beetje vooraan en dan ook weer zo laag mogelijk. Ja? Hey, en als jullie zo terugkomen, dan gaan jullie voor de ventilator staan. Ja, dan mag ik zo. Lekker uitwaaien. Ja, super. Chris. Ze hebben voor jouw beeld, ze hebben voorin gemeten, in het midden van de stal en achterin, en dus alle 3 de plekken 0,5. Ja, een complete stal. Maar dat kunnen ook andere, dat kan ook ammoniak zijn, hè? Dus ja. dat is het probleem. Daarom willen we eventjes bij de luchtinlaat, Ja, waar ze de achterkant wil ik ze met een buisje laten dat zijn die knijpbuisjes. Ja. Ja. Dus je als het ze even laten hier zien naartoe dan. komen, dan, Ja. dan maak ik hem helemaal klaar. Ja. Zitten we achterop? Wat in je zakken mee? Ja. Plak wel wat mee. Alex en Harmen. Even meelopen, leggen we even uit hoe die buisjes werken. Dat zijn van die knijpen. Je hebt schoongemaakt, dus je weer schoon. Ja. Ja, dat is heel los, hè? Hij is gewoon wel heel los. Nou, welk moet die kant op, of niet? Jongens, jullie krijgen van mij dit apparaat mee. Hebben jullie vast wel eens een keer gezien, of niet?
Je hebt mee gewerkt zelfs. Kijk, helemaal mooi. Die ga ik nu klaarmaken. Dan gaan we weer naar achteren naar die luchtinlaat. 5 keer knijpen. Wat zeg je? 5 keer knijpen. Of niet? Of heb ik dat mis? Nee. Toevallig bij deze wel, bij dit buisje wel, ja. Heb je goed Wat? Nee. heb je stiekem gelezen? Nee. Oh. Dan mag je in de max 5 keer knijpen en in de zaklamp nemen of hij moet 3/4 verkleurd zijn. Dan kom je ook terug. En daarvoor krijg je dus een reservebuisje. Maar bij de luchtinlaat meet je juist het minst, hè? Dat... Ja, maar we meten veel meer met een PID-meter. Dus binnen had je ook nog ammoniak kunnen meten en andere dingen. Dus dit zijn de buisjes. Je krijgt 1 schone mee of 1 niet geprepareerde en 1 geprepareerde. En dan dit is de schaal. En als die dan 3/4 verkleurd is, dus zo rond, nou wat is 3/4 van 6? Ja, 3, 4. Dus als hij rond hier komt, hè, dat is dus tussen de 3 en de 4, dan kom je ook terug. Ook al heb je de 5 pompslagen niet afgemaakt. Dan geef je het ook gelijk door, hè? Als je terugkomt. Ja? En waarvoor is de tweede dan? Als we er Dat kun je vergelijken. Oh. Want hij verkleurt namelijk, dit is een beetje grijs-groen. Hij verkleurt naar blauw-grijs. Ja. Dus, dus dan kun je dat zien met de zaklamp, zie je dan of die verkleurt. Ja? Ja? Duidelijk. Wat ga je doen? Wij gaan naar de achterkant de luchtinlaat. Daar gaan we 5 keer knijpen. Ondertussen kijken of die verkleurt. Als die eerder verkleurt stoppen we, geven we door. Als Kom je het terug? 3/4 verkleurt, dan kom je terug. Ja? Dus En dan ook ga ik weer zo laag mogelijk bij de grond. ook weer zo laag mogelijk. Maakt de positie nog uit hoe ik het apparaat hou met knijpen? Nou ja, ik zal je even voordoen. Je knijpt. Dan laat je hem los. Oh, wacht, moet ik even een buisje erin stoppen, want dan zie je het niet. Het buisje zit er dus met het pijltje naar beneden in. Hè? Ja. Dus straks ga ik die puntjes afbreken. Ja. Ik ga hem nu testen. Dan knijp je hem in. Zie je, dan gaat dat dingetje uit. Ja. Zag je dat? Die is op een gegeven moment, nou blijft hij uit. Dan test hij de pomp dat hij luchtdicht is. Ga ik straks dit eraf halen, Dan wordt het in één keer weer zilver. Dan is de pompslag voorbij en dan mag je niet opnieuw indrukken. Het is nog gewoon warm, hè? Ja. Ja, even een bochtje aan doen. Dan moeten we eerst even kijken. We moesten 3 van die dingen maken. Ja, met zo lang mogelijk. Ga je kijken van verkleurt hij al? Dus Ja. Ja? Ja, helemaal duidelijk. En waar gaat hij naartoe? We gaan naar achter naar de luchtinlaat. Blauw, grijs. Zie je, daar verkleurt hij naar. Ja, zo hoe die verkleurt, ja. Ja. Al die span aan de los. Ja, dat is allemaal samen. Kijk, nou ga ik ze afbreken. Dat vind ik altijd heel spannend. Ja, dat vind ik op een of andere manier het klas, hè. Moet je dat halen? Ja, maar nog mooi voor die. Ah, zo gaat het wel. Heb je de chemiehandschoentjes aan, hè? Ik loop mee, hè? Oh, je loopt mee? Dan ga je helemaal mee. Nee, Mee ploeg, hé? naar de PRD. Zou toch een keer VGS gaan doen, jongens, of niet? Want ik moet... Dit is meten, dit.
Ik moet de PID even op 0 zetten, hè? Ja, die ligt vol bij het lintje. Daarom. Kom maar. Ja, Chris. Even Hebben jullie de pijpen allemaal aan elkaar gekoppeld? Ja, we hebben zojuist de laatste pijp eraan gekoppeld. En we hebben 3 pijpen op lengte klaar liggen over. Nou, dan mogen jullie met snel op deze kant komen, voor de ventilator gaan staan, je eigen schoon laten blazen. En even kijken hoe het met de lucht is in het toestel. En alles nieuwe flesje erop en dan gaat Voorthuizen met chemie pakken daarin en jullie assisteren op afstand. Ja, dat is begrepen. Wij laten ons even voor de ventilator uitwaaien. Over. De pijpen hebben ze allemaal aan elkaar gekoppeld, op 3 plekken klaar liggen. En Allemaal even wisselen. ja, doen we allemaal even nieuwe flessen erop. En dan Henk, wil je even 4 nieuwe flessen pakken voor de jongens? En dan even een paar man even assisteren, even een nieuwe fles erop gooien. Ja, jullie doen allemaal een nieuwe fles erop. Ja. Ongeacht wat druk is. Maar je moet even een nieuw flesje erop. Ja, komt eraan. Ja. Voor je adem inhouden. Draai maar op. Nou, volgens mij niet. Ja. Gaat dat? Ja? Succes! 2 jongens van mij zijn klaar. En 2, ja, jullie zijn met z'n tweeën klaar. Ja. Gaan jullie met z'n vieren aan jullie hand- en spandienst verrichten. En dan zo snel mogelijk de pijpen erin, weet je wel, even eronder steken, terughalen dat er geen maïs in zit. Ah, je kent het wel, het spelletje. Hij komt goed. Maar hij gaat steeds bollen staan. Die zooi moet eruit. Er zit wel serieus druk op. Ja joh, hij is 2-3 meter Ik gegroeid. denk alleen dat we zo meteen even, als hij een poosje loopt, Ja? even eroverheen en even alle spanbanden losgooien. Ja, die moet je sowieso, want anders dan krijg je niet iedere maar ik gat... denk, eerst de pijpen erin en dan Ja. even met 2 man eroverheen en dan de spanbanden losgooien. Dat hij alles pakt. Ja. Dat denk ik. Want ik denk niet dat hij hem anders leeg krijgt. Nee, maar je kan wel eerst de pijpen erin doen. Ja, en dan even zandzak aan de pijp heen. Juist. Ja. En dan runnen we met z'n tweeën of met z'n vier allebei aan de kant zo erover. Dan kun je die die mooie bovenop de Die zit kuil. aan de kant van de schuur, aan de kuilkant. Aan deze kant zit ook een paar los. Oh, zit alle... maar Oh, moet je oké. gewoon even Oh, dat aanlopen. zien we zelf. En de band zal het nooit doen. Hè? Nee, hij is jarig en we vandaag nog feest vieren, hè? Dus, Tom? Oh, Tom is jarig. Maar hij moet wel heel uit thuis komen. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. 30 geworden? 32. Oh, 32. Toch wel? Ja? Ja, je ziet niks. Gaan aankoppelen en dan even lullen bedoel. Nou, als een speer die buizen erin. Ja. Ja? Ga zelf mee, joh. Er staat zeker mensen kan toch niet houden. Hey. Beetje respect voor Voor die hem. ouderen, hè? Ja, daarom. Ja, maar ze gaan niet hard genoeg. Ja, ga maar zonder adem. Al een minuut erin, dus moet... Nee, maar weet je, met die chemie pakken dan zou je 3 keer zo hard luchten, hè? Ik hou de tijd bij. Ja. Dus Mooi. wat denk je, 10 minuten? Terugwezen? Met die chemie pakken? Dat kunnen toch? Ja, Alles toch? ligt klaar. Ja, daarom. Dus die zeilen omhoog gooien. Maar hij staat goed te klappen, hè? Van de 110, de 5 tonsvragen gedaan, 0 gemeten. Kun je het bericht nog een keer herhalen? Even stil. 5 tonsvragen gedaan, niks gemeten. Niks gemeten. Nou, dat is is mooi. gunstig. Oké, dan mag je deze kant op komen. Dan moet je gewoon open blijven. Ja. Ja. Als hij daarheen waait, dan Wat begrepen, we komen moet je jullie gewoon kant op. natuurlijk blijven ventileren. Alleen even kijken in de hoek wat de waarde straks doet.
gehad? Mooi. Was dat goed te zien hier met dat... Ja. Was duidelijk, hè? Ja. Nee, ligt nog in de oude. Moet je een zaklamp hebben? Nee, maar ik denk, misschien hebben ze er, maar ik zit zo te kijken, maar ik zie geen... Ik heb ze dus, dit buisje is gebruikt. Ja. Die heb ik ze meegegeven, die kun je zien, daar heb ik de puntjes af. En dit is een controlebuisje. En de verkleuring gaat naar blauw-grijs. Dus ik hou hem nu even op het wit. Om te vergelijken met het buisje wat dus niet gebruikt is. Of er een verkleuring is opgekomen. Voor je wapen? Ja. De boer zal wel leeg zijn. Ja, dan moet je dat erin pakken. Een nieuw stuk. Ja, dat gaat wel. En toch blijft die bol staan, hè? Wat er ding erop. Als je op... Wij gaan met de kant even die spanbanden losmaken. Wij lopen er even overheen, maken wij die spanbanden los. En als ik nou pomp, Oh ja. kijk hier zie je nu niks, als ik nu pomp, dan trek ik nu de lucht aan. Kijk, en nou gaat hij heel langzaam open, zie je dat? Ja. Dus hij zuigt op een hele nette manier. Dat heeft hij ook nog, dat doet hij zeg maar 15 seconden. Zuigt hij gewoon de lucht aan. Aan die kant van het even los van de haken. Die spanbanden kan maar los. Aan één kant zijn ze los, dus dat is goed denk ik, hè? Dat is wel goed denk ik. Ja? Dus daar ben we er vanaf. Komt er wat toestand uit? Die kant erop? Ik stop het. Die kant erop en die kant allemaal los. Het loopt goed jongens. Oh, hij komt er wel eens stuurt? Ja. Ga werk. Oh, die komt wel wat toe. Nee, dat is het niet. Hè? Nee, dat is het niet. Dat loopt mooi, hè? Mooi, hè? Moeten wij die lampen meenemen? Ja, laten we even staan. Hè? Laten we even staan, doe eens even uit. Dan zet ik hem even daar neer. Hey, pijpen zitten eronder, ze komen nu terug. Oh, komen ze terug? Ja, Oké. dat is klaar. Oké. Uit laten dampen hier. Ja. En dan klaar, wachten eventjes. Ja? Ja, even laten wachten. Ik loop zelf even, ik wil niet geen miets pakken. Ik loop nog een keer met mijn eigen jongens kijken of het land. Ja, dat is zelf wel een beeld. klaar, ja. Neem de iPad even mee, even kijken of je uitstoot aan de achterkant. Ja, dus hier liggen. Foto's, weet je Ja. het. Maar Dan loop ik even naar die andere jongens, die staan denk ik nog in het land. ja.
Loopt hij mooi leeg? Loopt hij mooi leeg? Ja, hij gaat heel mooi. Ja, ga even kijken. Loopt hij even leeg? Ga nog even leeg. Loopt hij even leeg? Ga nog even kijken. Of hij de lucht op? Nee, dat lukt niet op. Zie je of dat eruit komt? Ja, zie je goed. Oh ja, ja. En dan je naar de keul verlicht. En de keul verlichten. Hop. Even de lamp draaien naar de keul. Nee. Foto's over maken van die 3 pijpen zo. Weet jij of ze die spanbanden allemaal losgegooid hebben? Die hebben we losgemaakt. Oké, super. Mooi. Voor de filtrator. Lekker man. Dankjewel Alex. Dat is een halstuk. De manschappen hebben metingen verricht. En dan was er een negatief, dus een 0 resultaat. Dus dat is heel gunstig voor de kalveren. En nu de werking van het systeem wat we aangelegd hebben met de riolering doet zijn werk. Dus Oké, goed mooi. resultaat. Dus we hebben goed resultaat. Ja. Nou, fijn. Er zijn geen hele hoge waarden uitgekomen, nee? Nee, absoluut niet. Wel dicht bij de kuil. Daar zaten we wel bij een hoge waarde. Maar dat wisten we, dat we dat zouden meten. Hè. Dus dat is alleen maar een bevestiging dat we dat wisten. En bij de andere plekken hebben we geen alarmeringsgrenswaardes overschreden. Fijn dat de diertjes niet in gevaar zijn geweest. Zeker. Pijp zit erin. Ja. Pijp stroomt, alle 3. Ja. Wind blijft voorlopig goed, dus dat zal vannacht geen probleem worden. Volgens mij, ik heb eigenlijk 1 vraag, dat is volgens mij de kalverschuur nog. Van, moeten we die nog een meting geven? Nee. Of zeggen we van, hij is schoon? Nou, hij is niet schoon, daar hangt ammoniak in. Nee, maar kan de boer morgen voederen? Chemiepakken hebben we gecontroleerd, er zat geen vervuiling op. Nee. Voor de rest Lustpakken hebben we uit laten blazen. Precies, voor de rest kunnen we dan arbeidshygiëne alles opruimen, oplossen en kun je volgens mij inpakken zo. Ja. Kun je nu even rustig een bakje koffie doen? Niks aan te schieten. Nee. Moeten wij nog een laatste check lopen of zeggen we joh, hij is goed zo? Wij zullen met 2 man nog 1 keer even een eindcontrole maken. Als alles is opgehaald, even 2 man een check maken. 2 man nog even de stal inlopen. Precies, en dan klaar. Dus koffie, thee, drinken. Ja. Goede aanvulling. Inpakken voor zover. Jij met 2 man nog een eindcontrole doen rondom de uitstroom en de put met een buisje Bravo 66. Dat is goed. Hey, super jongens. Goed gewerkt. Ja, nou goed. Nou. Ik wil niet vaak erbij samenwerken. Nee, maar meestal op jullie lunten, hè? Absoluut, zeker. Hey, hoe is de catering vandaag, Chris? Catering uitstekend Ja, is voor catering elkaar. hoor. uitstekend, Koffie, ja. fris. Kun je dat ook in Harlem of door dat ding gooien? Ja, geregistreerd, hè? Ja, gaan we zo nog even een keer even eromheen lopen, even checken. En dan nog even in de gierkelder, even met de knijpen, nog even een keer meten of dat... en hij alles uitgesloten. Alles op bestelling. We gaan even meten.
In de stal? 5 keer. Ja. Inknijpen, dan komt er zo'n dingetje. Als die weg is, dan is die klaar. En dan mag je weer knijpen. En in de put? Doen we daar ook Ja, in de put. Zo bij de put houden. 5 keer knijpen en wat gebeurt er dan? Dan gaat hier een... ja, daar komt een soort reflectortje. En als dat dan is die weer weg, dan is die weer ontspannen. Er gaat geen lampje branden of zo? Nee, dat is een reflectortje. Een reflectortje? Ja, er zit geen batterij. Dan doen we 5 keer kort bij de put. 5 keer, ja. En dan komen we weer naar buiten. Ik neem deze wel mee, die En doen we dit is voor vergelijken. te vergelijken. Ja. Ga jij meten, loop ik even buiten om langs een keer? En dan ga ik met Tom wel even de stal in. Wij gaan even meten in de stal. Halverwege denk ik, of niet? Ja. Dat zat. Ja. En laag, hè? Ja. Wij gaan halverwege in de put. Pakken knijpen, 5 keer knijpen, kijken. En als geen 3/4 verkleuring is, dan moet je stoppen. Maar dat verwacht ik niet. Nee, ik ook niet. 5 keer knijpen. Nou, niet 5 keer knijpen. 5. Wachten. We gaan hier zo bij deze halverwege. Wat kijk eens. Dan meten we hier bij deze hier. Ja. Op de vloer. En dan 5 keer rustig knijpen. En dat dingetje tussen de... Ja, deze valt er niet uit als we ons kop houden. Nee, gewoon laag houden. En dan knijp je hem binnen en dan gaat dat dingetje op een gegeven moment weg. En dan moeten we 5 keer doen. Ja, rustig aan. Ja, en dan... En waar wil je dat doen? Pak bij de put. Ik kan er beter... Kan er beter even in, denk ik, niet? Ja, maar goed. En dat makkelijk in. Zo, zo erin. Ja. Ah. Hij gaat het in de gaten. Ja, 5 keer gaan? 5 keer gaan. Oké. Kan er maar uit, klim er maar even overheen. Goed zo. Kijk. Dan hebben we een schoon buisje. Ja. En dan worden we de kleur vergelijken. Maar hij verkleurt niet. Ja? Hij verkleurt niet, dus dan gaan we naar buiten. Ja, dan gaan we naar buiten. Ja. Mooi. Ja. Dat ligt er veel. Volgens ons zijn er geen verkleuringen. Geen verkleuring. Ja? Geen verkleuring. Geen verkleuring. Mooi. Nou, dat is een goed teken, hè? Dan kun je de stal vrijgeven. Maar alleen even het lint verplaatsen tot de bloemenbak. Dat hij daar naar binnen kan. Oké. Ja? Want hij moet voeren. Oké. Ik ben erbij. Ja, anders kan die boer niet in zijn stal komen. Ik heb het idee dat het eentje iets verplaatst wordt. Anders kan die boer niet voeren, denk ik. Ik ben leeg. Hè? Ik ben leeg. Oké, goed, gaan we af. Ja.
Inpakken. Himalaya ho. Hier hebben we vast een lege. Tenminste. Hoeveel moet je bij elkaar hebben? Ja, Hallo, gooi er maar in. Wat wil je erin? Lachgas? dat is lachen. Hey, gewoon dop erop draaien. Kijk eens joh. Hier 150 bar in dat ding. Ja. Bluks. Kijk maar uit, dat is niet laat. Ik heb alleen nog geen masker. Ja, bedankt voor de fijne samenwerking. Ja, was Een leuk. ware genoegen. Ja. En tot snel weer, hoop Ja, ik. Hè, laten we dan, hopen. ja, zeker. Maar ik vond het leuk. Ja, wij ook. Dus dat is korte kracht. Dat is toch een mooie Ja. tijd zo. Wat is het? Ja, daar hier gaat veel langer Ja, ik duren. kom Maar... kwart over 9. Ja. Toen Dat is mooi zo. je hand liet komen, dan wist je niet hoe het was. Hey, bedankt hè. Daarom, hey, uit. Jojo. Zijn wij compleet? Als Tom meegaat wel, ja. Ja, wij zijn compleet. Ja. Bedankt. Dan gaan wij En tot de volgende. rijden. Super. Hey jongens, Dankjewel. dankjewel. Jojo. Hey, is goed joh. Ja, super, dankjewel. Hey jongens, wel thuis, dankjewel. AC 2441, de klus is hier geklaard en wij zijn ingepakt een keer huiswaarts over. Tot ziens. Ja. Jo. Bedankt. Tot ziens. Doeg. We have found our way. It's a brand new day. You'll be making history. Nee. Are you with me? Won't you stay? We have come so far. This is who we are. Like the rising sun, we have just begun to play our part. This is the time we form the chorus. Lift your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back. Stand with each other. Sisters and brothers fighting our place and running the race. We'll take our chance and seize the moment. Hold on tight and don't let go of all your hopes and dreams that light the way. Van de Beer. Peter. Ik heb je bril even gepoetst, want ik zag er niks door. Maar toen zag ik nog niks. Ja. Ja, jij vergeet hem altijd. We control our fate. Destiny awaits.
will be our guide. We'll no longer hide. When we roll like thunder, feel the wonder from inside. This is the time we form the chorus. Left your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise up, stand with each other. We are sisters and brothers, finding our place and running the race. We'll take our chance and seize the moment. Hold on tight and don't let go of all your hopes and dreams that light the way. Als je in 24 41 is weer terug op de post uit het gemeente Feyenoord. Watch me now, I feel the spotlight shining down. Everything's alright, standing proud. We'll make the walls come down. You will know that we make our lives bigger and brighter. Realize we can be fighters. You will see what we were born to be. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise up, stand with each other. We are sisters and brothers, finding our place and running the race. We'll take our chance and seize the moment. Hold on tight and don't let go of all your hopes and dreams that light the way. Oh, is het weer zover? Eindelijk van die kromme polsen.